De Koningin Emmabrug. De pontonbrug die Punda met Otrabanda verbindt, werd in 1888 opgeleverd. Daar gingen jaren van discussies aan vooraf. De verbinding tussen de twee stadswijken werd tot die tijd verzorgd door jolas, kleine pontjes zoals de gondels uit Venetië waarin je overgezet kon worden. In 1868, zo werd gemeten, lieten op een doordeweekse dag ongeveer 4000 mensen zich op deze wijze vervoeren over de Anabai. Gouverneur de Rouville kwam dat jaar met het idee voor een vaste oeververbinding, maar dat stuitte op grote bezwaren. Een vaste verbinding, zo werd geredeneerd, mocht in geen geval de scheepvaart hinderen. Leonard Burlington Smith, de Amerikaanse consul op Curaçao, had dit lang overdacht en kwam in 1868 met een uitgewerkt plan voor een drijvende brug. Een pontonbrug die open kon draaien om de scheepvaart ongehinderd doorgang te geven en de overtocht tussen Punda en Otrabanda voor voetgangers mogelijk kon maken. In 1887 leverde hij de tekeningen in waarvoor hij de uiteindelijke toestemming kreeg. Op 30 april 1888 schreef L.B. Smith aan gouverneur van den Brandhof dat de werkzaamheden klaar waren om geïnspecteerd te worden en de opening op 8 mei 1888 kon plaatsvinden. Smith vroeg aan de gouverneur tevens een naam te geven aan de brug. Het werd de Koningin Emmabrug. Op 8 mei 1888 konden er voor het eerst mensen tussen Punda en Otrabanda lopen. De brug kreeg de bijnaam Swinging Old Lady en is een van de meest bijzondere bezienswaardigheden van Curaçao. De brug van 1888 had houten pontons en lag in het verlengde van de Brede Straat in Punda naar de Brede Straat van Otrabanda. Later werd de brug 18 meter meer noordwaarts verplaatst. De exploitatie en ook het onderhoud van de brug werd tot 1900 ter hand genomen door L.B. Smith. In 1900 was het de Handelmaatschappij en Industriemaatschappij Curaçao die dat overnam. In 1930 nam de overheid de exploitatie op zich, uitgevoerd door de Dienst Openbare Werken. In 1966 richtte de DOE de haven- en loodsdienst op, die ook de Emmabrug onder haar hoede nam. De haven- en loodsdienst ging in 1982 over in de Curaçao Ports Authorities. Deze is tot heden de exploitant van de brug. In 1935 werd de brug gesloten voor auto's zwaarder dan 2000 kilo.